Ja, mooi hè? Mooi nou. Die mensen uit de Ronenstedt, die show die dan echt doen. Ik ga even naar uw gouden bank, die zit echt helemaal groot vol. Zit hier in mijn kratje. Zit er wat bier in of nee? Die een H? Nee, ja, ze jong. Maar de drinken onder het werk. Oké. De baas wie je al krijgt, dus die met maar net. Nou, dat mag erop, hè? Klaar. Ja. Hoe is het, jong? Pers met die? Ja, best jong. Hartstikke best. Zit het bankje wat lekker? Heerlijk, joh. Ja. Noffelijke dijs. En heel productief ben er al in sliep invallen. Maar Ja, hè? Ja, dan mag je wat langer blijven nou. hij stond maar haast op of net? Nee, ik ben kijk naar begonnen. Oh, ja. Dit zijn stemmen die jaren alle jaar bij de Hoenekop en Strawelte. Van der Moos, die had een prachtig artikel in de Leeuwarden Kranten. En ik ben blij dat ik zijn man hier even had. Maar ik er even bij, jongen. Want in uw soort Sinterklaasstoel, daar zit de manager. Ben je nog manager van beide bands Klaasland? Of hoort het alleen bij Strawelte? Hoe zit dat eigenlijk? Nee, dat de kapitein van de Hoenekop. Ja, die blijft de baas, hè? En ik ben de railneef van die band. Ja. Ja. Vertel even waar mij het idee kwam is om bij de Hoenekop en Strawelte te gerren. Ja, leuke dingen te maken again. De kapitein van de Hoenekop. Hè? Ja, dan kijk ik even naar Emiel toe. Emiel, hoe kwam het erbij? Ja, het leidt aan de ene kant van de hoorn. En misschien ook wel net. Hoe kwam het op het idee? Nou ja, het is zo dat... ik was vroeger als iets jonkje al fan natuurlijk van Strawelte. En toen had ik op een gegeven moment een reunie, maar dat vond ik een beetje een ratstreek. Want toen zit ik in Australië, dus het is al om me voorbij gegaan. En ik hier pas in de gaten toen weer waarom weer. Dus uiteindelijk naar een heel prutte Emily en dreigementen en weet ik veel wat. Maar uiteindelijk, dan ben je toch hoe start gekomen. Dus, toen zei die man van, nou, maar dan wordt het jaren doen. En hoor net, en ik zei, nou, dat is me hartstikke best. Ja, alles of niet, hè? Dat is zo, ja. Ja, maar er komt dus weer een reunie. Alweer, ja, de vierde keer of zo? Ik ben het tel kwijt, hè? Ik. Dus doet nog, Paul? Nou, het is ook geen reunie, hè. Dit is gewoon iets van een stret al. Gewoon even spelen en de kerst zei reunie, maar ja. Nee, dat slaat nergens op. Trouwens, wij bestaan 24 jaar. Is serieus? Dat is uw feestje gewoon. Oh, het is hier. Oh, ja, je moet er... Ja. Officieel bestaat er wel de 24 jaar. Emiel, wat hast u van de Strawelte mij kregen in de beginperiode? Nou, een cassettebandje. Wat stier erop? Daar stier ik gewoon, Greta Stets heen. Ik ben jong in de straat, dan moesten we dat gewoon nemen heen. Dus, altijd groot fan geweest. Dus, maar te jong om naar optredens te gaan. Dus. Komt er toch een liedje dream uit om die man op het podium te staan? Nou, wie te dream, ja, wie te dream. Nee, nou, ik moet heel eerlijk zeggen, van, we zijn er al een skofje met dwaande. En dan op een gegeven moment, hij had alleen nog maar hoe het praktische. En dan de afspraken meidje en mijn noemers bezig. En heel serieuze dingen natuurlijk al, ja. Maar toen wie ik lessen, we aan het repeteren geweest. En Rick weer er bij, Rick moest voort. En toen wie een Harry en Paul er nog. En toen hadden wij zijn trein dus een heel, het heel aardig terwijl dat repertoire dingen. En toen mag ik eerlijk zeggen, toen kreeg ik het piekenvel op een arms, ja. Zeker weten. Lied had je dan, hè? Ja, dan wel, ja. Geweldig. Man, ik kom zo bij je waarom, want ik heb een prachtige poster gekregen. Voor de mensen die nou televisie show, lekker mee zien. Voor de radio vertel ik gewoon even wat erop staat. De Hoenekop en Strawelte. Gospie, Dixel, Punk. Hoe komt ze erop? 22 juli Veenhoop Festival. 7 september Droegeham en 12 oktober op het Hoenekop Festival. Daar zitten ze bij elkaar spelen. 1, 2, 3. Wille Punkers, Klaasland. En doe mij eens alles weer regelen, denk ik. Ja, maar ik doe mijn liefde Willem. Ja, nee, het is geweldig. Van de Moos stiet in de Leeuwarden. Er waren al wat prikkelingen. Even in Noorderwind en in de krant, op Twitter, Facebook. Maar nog je dat helemaal los, denk ik, of net? Het is een gezellige bende. Ja, dat ook ik wel, ja. Ja, maar dat verneemt toch van... De shows altijd nog bij de honger naar Strawelte. Dat is onvoorstelbaar. En nou in deze combinatie, ja, die hier toch dat goud is, maar het is echt, het is diamant. Het is, de drint aan het vierlier. Hast toen nog wat twijfelen of met de band? Want Emiel zei al lang praten met hem, maar... Nee, eigenlijk net een seconde, maar we hebben wel zijn van 2008, dat we toen een reunie optreden, daar kennen we net doorheen. Maar dat we ik al hier uitverkocht en dat we uiteindelijk wel een foutje. Eigenlijk hier wordt Grudder kent, dus hebben we door net bij een reunie optreden. Maar we zwaren gewoon dat we iets op het podium deel zetten, wat wij volslagen uniek is, wat wij volslagen moeten wat doen daarheen hier. En het spul is aan het oefenen. Nou, Willem, het is Duitsen kan onder komen, maar er komen straks bij een PR nog. Nou, dat is... Oh, Duitsen, dat bliksem. Dat was wel. Ja, we hadden nou de Heer Jezus erbij. Dus... ja. Maar, wat zei je, Emiel? Ik zei, doe me dood ze maar. Ja, maar misschien is het wel. Die wist het maar nooit. Nee. De heilige Maria uit Worden, hè? Nee, maar we hadden de herder. En de herder kan Hoen werden, de herder kan de Heer Jezus werden. De herder kan scheepherder werden en de herder kan mes werden.
Fjouwerhetters, wat was nog meer? Ja, in de gaten. Goed jongen, hey, nog even naar die data. Wat kan mensen verwachten op de Veenhoop, in Droegeham en het Hoenekopfestival? Worden het treinen dezelfde optredens of worden het verschillende dingen? Nee, het wordt eigenlijk dezelfde. Maar er zitten wel lietse verschilletjes ertussen. Maar zeg maar van de Veenhoop, dat wordt echt de uitraap. En nou ja, wat mensen daar te wachten stiert. Ik stier er net van in wat er gebeurt. Maar ik weet één ding wel, de Veenhoop, dat gaat het los. Droegeham wordt sowieso mooi er ook om. Dat is met de Harkemasse Boy, dat je weer geuzellied van mij. Dus heel hard. Wanneer komt die uit trouwens? Nou, we zitten dit weekend in de studio. We gaan nu samen naar de studio tap. En dan zo snel als mogelijk, kapitein Emiel. Hè? Ja, want ik geloof dat het een noemer wordt van de Dropkick Murphys. Ja, monsieur, daar ga ik niet met de meisje, want dat is Strawelde zijn pak, jongen. Het noemen van de Bagen, hè, voor de Harkemasse Boys. Ja. Maar we gaan nog 3 oren, gewoon echt nieuwe nummers. En dan gewoon totaal Hoenekop Strawelde nummers. Dus het ene nummer haast Harry op drum. En dan haast Rick op bas. Ik en Paul op gitaar en ik en Fab op zang. Met de oren noemen drumt Bart. En een bas Stuart. Dus dat gaat heel aan het wandelen. En de teksten hebben we together, heb ik dat met Fab geschreven. Dus het ben gewoon echt een combinatie van, van gospel, dixie en punks. Ja, het staat al op het affiche. Hè. Nog even door dat Harkemasse Boys song. Dat wordt toch hier van de Dropkick Murphys of niet? Ja, dat is te verkeerd lezen. Ja, dat is voor Boston, dat nummer. Van de Dropkick Murphys. Ah, te gekke band trouwens. Dat is die doelzak. En dat we gaan van week een oefenen met die jongen. Nou, dat klinkt helemaal geweldig. Dat is echt, dat wil ik wel een hitje, denk ik. Ja. Jongens, dit geven we helemaal vol in. Ik mag nog even naar Klaas, want ik mis toch Fop even, jongen. Bij de broer. Ja, die zit in Noorwegen. Noorwegen? Wat daar zie ik in of zo. Nee, ja, ICK, nee, hij werkt voor VDM, hè, timmerfabriek, maar het hout komen. Ja. Dus hier is hout omzagen, denk ik. Maar hier zit in Noorwegen of Finland, ik weet het beter. En Sjoerd? Sjoerd, ja, maar die is altijd er ook. Ja, die is directeur van Grutbedrijf. Dus, daar wordt net nog aan. Nee. Foppen nemen de slimste als je in Noorwegen is, stuur hem je maar eens even heen eerst. Maar het staat wel dat we van het Hoenekop Festival op de Matterien komen. Ja, oké. Goed jongens, dan nog even, wat is die favoriete Hoenekop nummer eigenlijk? Haalslaus op brei. En wat is die favoriete Strawelde nummer, Emiel? Ja, hetzelfde. Hè? Nee. Mijn favoriet is Taiwan Chester Reel. En doe, favoriet nummer? God, hoe heet dat weer? Haalslaus op brei. Ik is er nog niks mee, hè, met die man. Jongens, ik wens je een fantastisch optreden. Ik leer nog even zien. 22 juli, Veenhoop Festival, 7 september Droegeham en Hoenekop Festival op 12 oktober. Hoenekop versus Strawelde. En we gaan het zeker volgen met Noorderwien. Dus we hebben nog een heel prototype. Jongens, succes. Dankjewel. Nou, geen probleem. Hartstikke mooi. En Klaas, ik bedankt. Groet nog voor, jongen. Dat komt wel goed, hè? Ja, dat denk ik wel. Alles komt goed, hè? Ja, succes met de terrie, denk ik, jongen. De herder en mijn redder. Zo is dat. En we draaien ook even wat van... Ziet u juster waar best onder drank? Luister je te krommen neer op een bank. Best als drek en verrekt de sloeg. Door die klompen non en geen uit de kroeg. Verzoek de kater, verzoek de kater. Iemand liter is bier. Dat is nevens meer nog wel de beste manier. Doe net zo zielig door diezelfde plezier. Verzoek de kater, verzoek de kater. Als u juster een feestje hoon en bist er je het werk laat mij hoon. Als het nou mij diezelfde dwan, let me die dan een adviesje aan. Verzoek de kater, als het